En vandaag zijn we hier met de Georgia Tech Groep uit Atlanta. En die hebben een project van PADI, dat heet Project Aware. Dat is om onze environment te protecten. En vandaag doen we een clean-up dive hier op Playa. Ze halen verschrikkelijk veel flessen en trash uit het water. Hoeveel mensen zijn er hier? Ik heb 44 mensen in het water en ik heb 6 begeleiders op de kant die het aantal vuil wat ze oppakken wegen en sorteren. Dit is een schoolproject voor hen. Het is een schoolproject, ja, en het is een project van PADI, hun education van diving. Naast dit doen ze ook meer dives op Bonaire. Wat zijn de plannen van hen eigenlijk? Ja, ze zijn de hele week hier. Zondag zijn ze begonnen met duiken en ze doen 2 dives a day op de boten met ons. En daar wordt veelal training gedaan en exploring, gewoon om onze onderwaterleven te bekijken en hoe het erbij staat. En ze doen een soort fish count ook. Dus ze zijn heel erg geïnteresseerd in ons mooie environment. Wat hoor je van hun experience? Ja, hun zijn helemaal enthousiast hier over het onderwaterleven. Alle duiken die ze tot nu toe hebben gedaan, hebben ze bijzondere dingen gezien met mijn staf. Frogvisjes, zeepaardjes, eagle ray hebben ze gezien. En ze gaan morgen naar het wrak met z'n allen, naar de Hilmahoeken. Ja, dat is ook een experience voor hun natuurlijk. Dus ze gaan 2 boten daar tegelijk heen en met z'n allen duiken ze het wrak.